springhinders, heknies en Frieske hinders. Op het concours Hippiek in Boetenpost wie van alles te zien. Ik Age Okkema kwam in actie. Met Pierk van der Mersken hadden er een mooi resultaat in de nieuwelingencompetitie. Hij die er echt nog een schepje bovenop. Hij viel er heel goed om, het publiek stier erachter. En, ja, gewoon geweldig en genoten. Echt een fijne koers erin. Bijzonder is dat er dit jaar 4 Nederlandse kampioenschappen verrieden worden. Het eerste waren bijvoorbeeld klavertje treien, maar ik fjouwen span. Nou ja, welke span rint dan het beste? Die wordt Nederlands kampioen. Ik Okkema mocht meedoen aan het NK Klavertje 3. Daar ben ik wel zenuwachtig voor, maar het wel eerlijk weten, dat is maar 3 hinders. En dan komt het echt op een stuurmanskunde aan. En vooral het voorhinder maakt gewoon graag wollen. Nu vind ik wel dat er het heel goed omvalt, dus ik heb er een heel goed gevoel voor. Ik heb mezelf wel op lijn. Ik wil wel in een kampioenschap winnen, dus ja, ik ben er echt voor. Ik heb Jimmy strijden. Net alleen nog voor de deelnemers, maar ook voor het publiek een mooie dag. Hield ze woe niet missen, dus die ziet al betiert kleer. Wij hebben al jaren, misschien wel 40 jaar, altijd al naar het concours gaan. Eerst hier we de bandwollers mee. Ach, die zijn wanneer is die mee? Wanneer gaan we naar huis? Nou ja, dat mag net hebben. Jeeske en Gerrit Boonstra die jet iets altijd zelfs mij, maar nu tot net meer kind, vinden ze het krek zo mooi om aan de orenkant te zitten. We kunnen nu net meer op elkaar komen. Dat we gaan tuig hebben op een zolder en de concourskarren hebben in de garage. Ja, want wat is dan je favoriete rubriek om te zien? Dit is een rubriek de jonge rijders. Want daar zit Esther van der Wal in. En die kennen we heel goed. Dus dat zongen we dan naar, ja. En zie je dan ik even een extra aanmoedigje? Ja, Esther wel, ja. Ja. Mooi water erbij. Het kan net mooi. Het kan net beter.